Er gebeuren daar dingen op het terrein wat gewoon het daglicht echt niet kan weerstaan. Inwoners van Vaassen zijn woest op hun burgemeester. Die praat hen gisteravond bij over de plannen voor de opvang van Oekraïense vluchtelingen op voormalige camping Het Hertoghof. Omwonenden noemde de burgemeester een leugenaar. De emoties lopen hoog op. Burgemeester Tom Hoorn vertelt dat er minder Oekraïense vluchtelingen zullen worden opgevangen op het Hertoghof. Daarmee zegt hij geluisterd te hebben naar bezwaren van omwonenden. Een verhaal vol leugens, vinden de Vaassenaren. Daarop verlaten ze vroegtijdig de zaal. Wij zijn helemaal niet tegen Oekraïners. Wij zijn tegen de manier hoe we behandeld worden. Je kan dingen inbrengen, maar er wordt niks mee gedaan. Er wordt niet op gereageerd, er wordt elke keer gelogen. Dus daarom heeft het ook niet zoveel zin om hier eigenlijk te blijven. 125 Oekraïners moeten er vanaf mei worden opgevangen in 35 nieuw te plaatsen chalets. Maar volgens de buren gaat niet alles volgens de regels. Er gebeuren daar dingen op het terrein wat gewoon het daglicht echt niet kan weerstaan. De Dassenburg, zeg maar, die wordt verstoord. Ze rijden met bulldozers eroverheen. We controleren op elke melding die wordt gedaan. En tot op nu heeft dat niet opgeleverd dat er een grote overtreding plaats heeft gevonden. Het is al langer onrustig op het terrein. Vorig jaar moest de camping gedwongen sluiten omdat het er brandgevaarlijk was. Begin vorige maand brandde er voor de tweede keer in korte tijd chalets tot de grond toe af. Vermoedelijk brandstichting. We krijgen zelfs de schuld van de burgemeester dat wij daar de boel in de brand zouden hebben gestoken. Zeg maar, nou, hoe durf je? En mensen hebben dat geïnterpreteerd zo. De vraag was natuurlijk, heeft het verband met het feit dat daar een opvang komt? En toen hebben we gezegd, we kunnen niks uitsluiten.